Mensen kunnen in de Sionsberg tenminste alleen nog terug voor polyklinische zorg en simpele ingrepen. Dus eigenlijk wordt het een soort van polykliniek? Dat klopt niet. Ik praat van klinisch en niet polyklinisch. Polyklinisch is, je komt hier naar binnen en je loopt naar buiten. Maar als je klinisch laagcomplex bedoelt, je hebt de eenvoudige operatie bijvoorbeeld, die hier plaatsvindt. Hè? Nou, blinde darm, ik roep maar zoiets. Of hernia, er zijn verschillende dingen te noemen. Hoogcomplex bijvoorbeeld, chirurgie, kanker, die vindt op een andere locatie plaats. We blijven open, er brandt hier 24 uur per dag licht en mensen kunnen hier terecht. Wat er anders wordt, is dat we beter gaan beschrijven wat wij helemaal zelf doen, wat we helemaal niet meer zelf doen en wat we in samenwerking met anderen gaan doen. De eerste indruk is positief. 24 uur per dag, hier op zondagen in de weken. Er stonden nog een aantal oorzaken bij, daar hebben we vraagtekens bij. Die vraagteken bij is de uitviering. De nou stelt is dat ze wel 24 uur per dag te lonen kunnen. Maar dan willen wij ook de vraag stellen van, kunnen ze dan hier behandelen worden? Er is wel een knip in maken, zeg maar de complexe zaken die gaan naar oorenziekenhuizen. De minder complexe zaken kunnen hier in Dokkum behandelen worden. En wij vinden dat er goede afspraken komen worden maar tussen de ambulancevervoer en hier de huisartsenpost. Dat die zaken die hier kennen, dat die hier plak vinden. Er wordt nog wel een oplossing zocht voor de afdeling verloskunde die in 2013 dichtgiet. Zo wordt toch door een oprichting van een beddencentrum voor de regio. Voor in je maaien moet je meer duidelijkheid over wezen. Een Lietser ziekenhuis betjut ook dat er minder personeel nodig is. De komende weken krijgen de maaiwerkers er meer over te jaren.